Misselijk. Ja? Mooi, we zijn op goede weg. Zondag 12 september is de Ronde van Hank. We gaan Josse de komende weken klaarstomen voor zijn allereerste echte koers. Met als doel winnen. Vorige keer verraste Josse meteen door naar de derde plaats te sprinten in zijn allereerste echte trainingskoers. Morgen gaan we de sprint doen met mensen die het echt kunnen en tot de finish. Dus morgen gaan we met Jumbo-Visma de lead-out trainen. Heb je nu al alles gegeven? We gaan nu beginnen. Ja, dat was dom misschien dan. Pak Tour de Titema Cycling Team zijn eerste overwinning in de kelderklasse van het wielrennen? Welkom bij Josse gaat voor goud. Als we onze topsprinter niet hebben. Met spierpijn. Leven Benen, jongen. leven van de aanstaande winnaar van de Ronde van Hank gaat niet over roze, Josse. Eruit. Daar komt hij hoor. Ja, als ze hem daar niet hebben. Gast, ik wil niet voor 10 uur op de film. Dat is echt even... Je gaat direct voor 2 eten. Maar ik zie wel, je doet er nog wel steeds kaas gewoon onder. Mag dat? Het is echt heel veel. Josse, heb je lekker geslapen? Nee, dat weet je ook wel. Ik ben best vaak wakker geweest. Maar je hebt niet nog even een massage gegeven. Dat is inderdaad precies wat er ontbrak. Als het nu niet goed gaat vandaag, kunnen we eigenlijk allemaal wel even naar kijken dat het team me niet heeft gemasseerd voor de Zijn we dan? Zet het. Het zit daar. Raadslee. We hebben een verrassing voor je, Josse. Jij gaat namelijk meetrainen met de jonge boys, de Academy gasten van Jumbo-Visma. En die slapen? Ja, daar. Hun coach, Robert Wagner, Ja. die gaat je even afbeulen vandaag. Uitgesproken sprinten toch? Hij zat altijd in die sprinttrein. Met, ja. Met wie niet? Met wie niet? Echte toerkenner. Wie niet? Dus als je het van iemand moet leren. Dan is het Robert Wagner. Want ik heb gisteren gezien, het ging goed, maar je Het ging... is ook logisch van mijn eerste keer. Ja, maar je moet wel doorsprinten tot de lijn. Je moet niet gaan zitten op het laatst, dat Dus slaat echt vandaag? nergens op. Staat op het programma? Een sprinttraining. Sprinttraining. Ik voel me wel vertiefd van gisteren. Ja, Ja, dat is een lekker Je begin. hebt 40 kilometer gereden. Trek er niks van hem aan. Kom. We gaan een leuke dag hebben vandaag. Hoi. Goeiedag. Josse. Robert Wagner, hoi. Josse. Darren. Josse. Hey man. Josse. Heb je een beetje zin in? Nou, dat weet ik niet. Hangt er vanaf wat we gaan doen. Helemaal afmaken gaan we. En dan, kijk, daar heb ik er opeens geen zin meer in. Heb je zo'n sprint gezien? Was goed, hè? Ik heb hem niet gezien. Ik heb informatie gekregen dat jij best goede sprint reed. Ik ging zitten op het eind, ik was klaar, ik was af. Dus dat is niet zo goed. Het was mijn eerste wedstrijd, dus ik vond het sowieso heel spannend en eng. Toen 3 rondjes voor het einde, ik wist niet dat het nog 3 rondjes was. Zei Bas, het is nog 3 rondjes, maar er was een kopgroep weg van 7 man. Hij had helemaal de slag gemist. Dus toen moest ik daar nog heen, want toen was ik al helemaal leeg. Toen was de enige strategie die ik nog had, was gewoon op kop van dat groepje gewoon de sprint aangaan. Als eerst door de laatste bocht. En toen nog gesprint voor wat het waard was, maar toen was ik gewoon op. Goed, het hele verhaal is, dan klinkt het toch niet zo slecht, denk ik. Het biedt wel hoop, maar het was nog niet perfect. Hij heeft niet gewonnen. Nee. Gaat om de winst uiteindelijk. Exact. Maar over 5 weken ga ik... Ga jij die lead-out doen? Ja, exact. Oké, dan heb je hulp. Dus bij Bas is dan ook nog werk aan de winkel nemen. Even rustig, hè? Hij staat niet zo scherp, hè? Hij staat niet scherp, hè? Nee. Nee, ik heb al gezien. Wat staat er op de planning? Nou, vandaag, we dachten aan een sprinttraining dus. Ja, heel dus goed. we gaan naar de Tom Dumoulin Bikepark. Daar gaan we een opwarming doen, opwarmingssprints. En dan gaan we lead-out oefenen. Het gaat daarom dat de sprinter, dus dat ben jij, Ja. zo fris mogelijk aan de meet komt, aan de finish komt. Hè? Hey, zullen we dat doen? Ja, ik heb er zin in, dank jullie wel. Nou, mooi. Wij ook. Aan het materiaal ligt het niet, hè? Je hebt zelf aerosokken, sprintsokken. Dus heel goed voorbereid. Ja, precies. Nou, Succes hè? Meer kort. Tot zo hè? Yo. Wat verwacht je een beetje van Josse in zo'n sprint? Nou, ik ben benieuwd wat hij kan. Hè? We hebben met Laas hebben we een heel snelle man, dus ik laat hem ook tegen Laas sprinten. Ja. En wat is een goede sprint? Zeg maar, is dat wattage of hoe meet je of iemand goed kan sprinten? Nou ja, wat is een goede sprint? Veel denken... Is hij al gelost? Oh, nee, is nog. Veel denken à la Harry Lavrijzen, weet je. Ja, ja. Dus 2000 watt, dat is prima. Ja. Maar het gaat meer daarom dat je denk ik een hele hoge 20, 30 seconden waarde hebt. Als hij een keer door de wind moet, dan heb je niks als je hier nu even een kleine sprint kan doen van 1600 watt. Maar als je richting de finish komt en je hebt al je kruid verschoten, dan weet je zelf ook. Dan, Ja, dus die 30, dus dan, ja, die 30, 40 seconden is heel belangrijk. precies, dat hij met jouw hulp zo fris mogelijk naar de meet komt.
Nee, maar wie van jullie 3 gaat Josse gewoon uitsprinten? Misschien is het eerder de vraag, wie niet? Wie niet? Maar een beetje qua wattages maximaal. 1413. Ik had ook 1400. Wat is jouw wattagerecord? 1360. Oh, dat heb je meer dan hier allemaal. Hier zitten ze maar rond de 1000. Ja, maar dat was in april of zo een keertje. Het was gewoon ik denk dat die meter het niet goed deed. Ja, precies. Hij is nu nog beter. Je gaat nu echt aan de warming-up beginnen, dus dit is het rondje. Ja? Gaan we een paar keer langs. Goed kijken, Josse, kleine tip van waar de wind komt. Ja, maar als ik wind tegen heb, moet ik toch alsnog gewoon volle bak sprinten. Ja, kijk maar van waar de wind komt. Op die kant. Dus ik heb hem tegen. Moet je tijdens de wedstrijd zo met je vinger doen. Dus ik moet heel lang wachten eigenlijk. Ja, dat vind ik wel moeilijk altijd. Dus- Lars, €5 als je op halve kracht sprint. Hij is nu al moe. Hij is nu al moe. Dit was de warming-up. Dat is de warming-up. Het zou me niks verbazen als hij zegt, zullen we eens even kijken wie de beste, wie het snelste is. Josse, goed warm? Ik ging er echt vol tegenaan, ik kwam er niet eens bij joh. Heb je nu al alles gegeven? We gaan nu beginnen. Ja, dat was dom misschien dan. Dat was niet slim, Josse. Nee, dat Maar weet oké. ik. Ja mannen, nu even 3 koppelsprints. Wat houdt het in, een koppelsprint? Je begint, ik zeg maar, met een snelheid van tussen de 25 en 30 Ja. km per uur. Goede verzet kiezen. Wat is het goede? Ja, dat vind ik dus lastig. Ja. Maar moet ik Ja. laag of hoog? Voor mijn Nou ja, gevoel? daar waar je echt het snelste kan vertrekken. Hè? Ja, vind ik- Dus en 80 ongeveer. starten en dan moet je ook bijschakelen. Is dat voor je gevoel zeg maar iets te licht misschien zelfs? Ja. Iets te zwaar? Je mag kiezen tegen wie je begint. En hier hebben we een mooie streep. Ja? Dat heeft Bas gedaan zeker. Nee, dat heb ik gedaan. Hij is heel scheef. Ik heb hem getekend, dus ik zou links finishen. Ja, links is Staat tegen. ben je in het voordeel. Oké coach. Oké? Ja. Zet hem op hè. Tjus. Gaan we achteraan met de auto? Ja. Tegen wie sprint Josse nu als eerst? Dat lijkt mij Lars. Dan gaan we meteen voor het moeilijk begin. Als je hem dan een beetje coacht qua cadans voor de start, als jij zegt van ja, ik zou bijschakelen of juist naar beneden. Ja, je moet voor iets te zwaar starten. Dan kom je te snel, dan op 110 afstaan, dan moet je te snel bijschakelen. Beetje zwaarder? Ja. Goed verzet kiezen. Als die Lars klopt is die snel. Ja? Ja, Lars is al een van onze Come snelste. Come on. Fotofinish denk ik. Ik denk Josse kan nog een iets lichtere verzet kiezen. Ja, Om begint hij te vertrekken. zwaar? Ik denk een iets lichtere verzet. Dan moeten we even naast hem Het was kijken. geen drama. Was geen drama, absoluut niet. Het ziet er nu naar uit, want ik gewoon dik zat. Ja. Dat je nogal omhoog zo speed zijn. Ja. En dan iets meer de elleboog iets meer zo. Ja. Zo. En net dan kun je niet tussen weer hebben. Oh, net achter. Ja, dit ziet er al beter uit. Rustig, herstel. Iets lichter verzet als je sprint. Lichter? Ja. En vooral gebruik je bovenlichaam. Hou die echt stabiel, hè? Dus niet als een spons van links naar rechts wiebelen, hè? Echt die kracht. Leuke Die moet uitdrukking. echt in die poten, hè? Ja, jullie hebben gelijk. Ik kan er moeilijk wat anders van maken. Maar hey, het is geen drama, hè? We kunnen hier goed opbouwen, hè? Dus het komt goed. Kom aan Josse. Gaat hij. Ka! Hij is goed weg. Hij is goed weg, hè? Zo, dat is... Maar toen ging het mis. Zullen we even vragen wat de uitslag is geworden? Hoeveel is het geworden? 3-0. Ja, nou, maar ik weet natuurlijk, jij hebt altijd een andere telling. We gaan nu lead-outs doen, dus dat is echt op snelheid. En dan gaan ze jou afzetten. Ga je afzetten. Ja. Ja, jij bent de sprinter. Dus ja, is natuurlijk ook belangrijk hè, voor hem, van waar komt de wind. Als je sprinter bent, mag je geen meter in de wind rijden. Wij noemen dit
windallergie. Dat is een heel vervelend syndroom. Heel vervelend. Jos heeft van heel veel dingen last. Het zou me niks verbazen als hij ook windallergie heeft. Hoor. Heb je windallergie? Dat ik steeds uit de wind fiets. Ja. Heel goed. Moet je als sprinter hebben. Windallergie. Ja. Ja? Ik heb ook een regenallergie. Regenallergie? Hoe zijn die bochtjes eigenlijk hier? Ik snap niet dat Devin deze bochten niet kan houden. Kan het raampje dicht, jongens? Kan het raampje omhoog? Het is goed geweest. Wacht even, nu komen de verhalen. Hè? Dus, Nee, dat is niet. hey, weet je wat? We gaan die gasten vragen, dat zijn onze tegenstanders, of niet? Bas, dan kun je dat regelen, of niet? Ja? Zo Josse, ik voel een wedstrijdje aankomen. Ja, gaan we eerst even oefenen, toch? Ja, ga je eerst even oefenen. Er is er een bij de Olympische Spelen geweest hier? Ja. Bij de triathlon? Bij de triathlon. Oh. Dan kunnen we tegen een Olympiër sprinten. Wil je straks een wedstrijdje doen? Ja. Nou, Josse moet sprinten. Dit is zo'n kut idee. 4 tegen 4 doen. Nou, jullie zijn ook precies met 4. Dat je na elkaar zeg maar een lead-out doet. Ja. En dat een van jullie gaat sprinten en die dan opneemt tegen... Maar je mag ook nee zeggen, hè? Nee, ik vind het prima. Ja hoor. Geweldig man. Hij heeft de dikste benen, dus hij moet sprinten. Lou gaat je meenemen. Gaat je nog een keer uitleggen. Ja. Nogmaals, denk aan de wind. Die komt volgens mij... Ja, links omheen. Lars, moet wel links omheen. En niet doorsprinten, hè? Vuilak. Ik zie hem er wel van aan. En dan zo over de finish komen. Hé, maar we hebben toch een mooie tegenstand hier, of niet? Ja, maar dit zijn... Een triatleet van de Olympische Spelen. Echt? Ja. Hij ziet toch fit uit, hè? Ja. Hey, bedankt coach. Hey, succes. Hey, coach. Jij kan goed sprinten dus? Ja, nu wel. Gast, ik heb gisteren voor het eerst gesprint in mijn leven, dus nu ga ik eraan. Nou, we doen er nu 3 gewoon om te oefenen en dan de 4e doen we tegen jullie. Zeg maar. Oké, dus we gaan beginnen. Ja, die twee laten gat vallen die daarvoor. Dit is ver van goed hier, hè? Wat gebeurt hier? Oké, dit is de oefenrondje. Oké. Dat gaat wel beter. En nu? Come on. En nu moet hij in het wiel blijven. Wat moest hij doen? Hij moest in het wiel blijven, dacht ik. Jos, het gaat om de laatste 150 meter van jou. Dus mannen, beetje gas terug, hè? Tot nu toe hebben we die laatste 150 nog niet gereden. Nee. Misselijk. Ja. Ja? Mooi, we zijn op goede weg. Komt steeds dichterbij, hè, die finish nu. Dus we hebben nog eentje. Kom aan Josse. Maar Josse staat ook te vroeg. Ja, hij moet langer zitten. Hij moet langer zitten. Oké, en nu doortrekken. Nu doortrekken. En jumpen moet hij ook doen, hè? Jumpen. Soms gaat het om millimeters, hè? Sportklasse B is echt wel anders dan dit, jongen. Ja? Hey, dat was de beste, hè? 58 tegen de wind in. Daar haal ik hem aan, hoor. Zie je? Vandaag gaan we grenzen verleggen. Ja. Samen winnen. Samen winnen. Ja? Hey, maar Josse, nog een tip, hè? Blijf langer zitten. Goed in dat wiel kruipen bij Lars, klein maken, aero. Bespreek al een tactiek met je maten. Nu krijgen we de wedstrijd tegen onze 4 triatleten. Jongens, hoe gaan we dit winnen zo? Nou, ik denk als jij Gewoon blijf volgen. Dan komen we al een heel eind. Als jij gewoon het wiel haalt, dan komen we al een heel eind. We hebben net teamsprints geoefend. De eerste 2 keer lukte het Josse niet echt om op het laatst nog te sprinten. De laatste keer ging goed en nu gaan we de wedstrijd doen. 1 ronde. Wie als eerste over de streep rijdt is natuurlijk de winnaar, lijkt mij. Hey, jullie hebben een plannetje besproken, hè? Josse? Nou ja, het plan is gewoon dat als ik het niet red... Beetje geheim houden, hè? Toch? Heren, vertrek. Ja, we gaan af. Oké, daar gaan ze. Maar onze triatleten doen dat wel heel slim. Ja, ze hebben ervoor gekozen om achter Josse plek plaats te nemen. Kijk, en nu komt Ja, de klap. En nu gaan die triatleten op links. Nu moeten ze mee. Nu moeten ze mee. Het is nu gewoon... Oei, oei. Oh, en die gaat links van... Oh. En... Oh. Maar hij zit nog goed. Hij zit voor die sprinter, voor die ander. En nu goed die bocht aansnijden, van buiten naar binnen. Oeh, en nu moet hij eigenlijk mee naar links. Hij moet gewoon Lars volgen. Ja, hij moet mee met Lars. Mee met Lars op links. Kom op Josse, hè? Kom op Josse, hè? Kom op!
Ja, Lars moet nu gewoon door. Ja. Wat een verrassing van de lead-out. De nummer 2 van de lead-out, die pakt hem. Hij heeft een mooi gatje gelaten, hè? Het ging om de... Dat is tactiek, hè? Het moest de tactiek geweest zijn. Hè? Ja. Josse, geweldige tactiek jongens om een gat te laten vallen. Ja. Hoe ging het? Er kwam een beetje kut uit. Hij liet zich een beetje insluiten hier voor de bocht. Ja, dan ben ik klaar, hè. Maar hoe is dit vergeleken de wedstrijd die je gisteren hebt gedaan? Ja, hier ben je gewoon zo snel, zo stuk. Deze gasten gaan zo hard dat je zelfs in 2 derde wiel in een half minuut helemaal leeg bent. Of ik tenminste nu. Ja, ik moet gewoon even 3 minuten heel hard kunnen fietsen en dat doe ik nooit. Denk jij dat jij de Ronde van Hank kan winnen bij de sportklasse? Ik denk dat is mogelijk. Ja? Ja. Dit is goed, hè? Dit is goed nieuws. dit is goed. Ik denk, Lekker. ik denk echt dat is mogelijk. Ja? Ja. En Josse, wat neem je mee van deze dagen, van deze training? Ik moet net aan de bovenkant zeg maar wel echt even 10-15% meer kunnen. Anders dan ben ik steeds, net als gisteren en nu ook, merk gewoon, ik word niet verder afgereden, maar ik heb gewoon niet over het laatste stuk. En wat kan je daaraan doen? Ja, waarschijnlijk hard trainen, niet drinken, goed leven. Juist. Juist, dus gaan we daarmee aan de bak, hè? Waarom zegt elke coach dat? Waarschijnlijk omdat het waar is. Ik heb 5 weken, is dat genoeg? Je hebt 5, dat is genoeg, dat is genoeg. Ik geloof echt heilig daarin dat je het rondje van Hank kan winnen. Maar belangrijk is dat we echt bij de basis beginnen. En de basis is... Bochten. Nee, nog daarvoor. Voeding, slaap, gewoon lifestyle. En dan komen bochten erbij, dan komen sprintjes erbij. Maar 5 weken is genoeg. Ja. 5 weken komt goed. Bedankt. Top man. Bedankt. Nou Josse, Ja. sprinttraining. Jongens, echt onwijs bedankt. En wat gaan jullie piep even wat hard door zo'n bocht. Dan zit ik achter Lars en die fiets hangt gewoon zo op de weg of zo. Dankjewel dat hij weer 1% beter is geworden. We hebben nog 4 weken en 6 dagen tot de Ronde van Hank. Schrijf hem alvast op in je agenda met een rood potlood. En vergeet ook niet te stemmen op de televisiering. Stuk TV en zijn knol. Wie zijn dat? Ja, precies. Wie zijn dat? Moet je even stemmen. Kan vanaf nu. En dan zeg ik van nou, Sittard, zeggen wij. Houdoe. Ziens. Houdoe. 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 Houdoe.